Hallo allemaal, leuk dat jullie kijken. We zijn vandaag aangekomen in Breskens, zoals jullie kunnen zien in dit filmpje. Wat je ook in dit filmpje kan zien, zijn allemaal verstopte chocoladeletters. Jullie moeten ze heel goed zoeken en tellen hoeveel het er zijn. En als je het antwoord weet, dan zet je het onder het filmpje. Wat je niet moet vergeten is natuurlijk het filmpje even delen en liken. En dan maak jij misschien kans op een Kikker TV t-shirt en natuurlijk win je ook een chocoladeletter. Een mooie boot, ja Sinterklaas die heeft een hele mooie boot. Vol met cadeautjes, oh hij is zo lekker groot. Hij komt gevaren over de zee en neemt voor alle kinderen cadeautjes mee. Een mooie boot, ja Sinterklaas die heeft een hele mooie boot. Vol met cadeautjes, oh hij is zo lekker groot. Hij komt gevaren over de zee en neemt voor alle kinderen cadeautjes mee. En hij heeft hele coole pieten op zijn boot. Een stuk de 100 jaar, zijn boot die is zo groot. Hij is niet geel en niet groen en niet rood. Hij is te groot en past niet achter in de sloot. Ja, Sinterklaas die heeft een hele mooie boot. Vol met cadeautjes, oh hij is zo lekker groot. Hoe blij ben jij dat Sinterklaas er weer is? Heel blij. Ja? Heb je al een verlanglijstje gemaakt? Nee. Waarom ben jij niet op de boot mee, Piet? Ik ben geen Piet. Oh, jij bent gewoon verkleed als Piet. Hoe blij zijn jullie dat Sinterklaas er weer is? Leuk! Heel leuk! Heel leuk! Ja? Was je een beetje zenuwachtig? Nee, niet echt heel. Niet echt heel. Maar wel een klein beetje? Ja, dat wel. Even welkom heten, Sinterklaas in Breskens. Heeft u de weg goed kunnen vinden? Ja, ik zat eerst even naar Groningen natuurlijk voor de staf. Heb ik gelukkig kunnen vinden weer terug. Op tijd in Breskens. Wel een drukke dag, hè? Ik zweet ervan. Ja. Ja. Maar gaat u dan vanavond lekker lang slapen? Nou, ik denk niet. Het is steeds druk. Ik heb natuurlijk ontzettend veel kleurplaten gekregen van alle kinderen. Die moeten wij bekijken. Dus onder het slot van een lekkere rode wijn. Huh? Met een pepernoot? Nou, die word ik onder die uur. Gaat u maar gauw terug naar de kindjes. Ja, dankjewel. Geniet ervan. Ja, dankjewel. Hier komt er alle jaren, daar weer uit Spanje varen. Over de grote, grote zee. Sint-Nicolaas, hoezee. Wie heeft een zak vol koekjes, speelgoed en prentenboekjes? Wie brengt een zak vol lekkers mee? Sint-Nicolaas, hoezee. Zwarte Piet ging uit fietsen. Zeg, Piet? Ja? Nou was je toch niet aan het slapen, hè? Nou, ik was wel een beetje aan het slapen. We hebben natuurlijk zo'n drukke nacht gehad ook. Nou ja, we moeten natuurlijk vannacht weer op de daken, dus ja. Oh, maar dat is wel goed nieuws, want dan kan iedereen dus zijn schoentje zetten. Nou, voor de kindertjes die natuurlijk braaf zijn geweest dit jaar is dat natuurlijk heel erg goed. Maar voor de kindertjes die een beetje stout geweest zijn. Maar dan heb ik gelijk een vraag over dat schoentje zetten, hè? Hoe zit dat nou? Jullie komen door de schoorsteen. Maar wat als je nou geen schoorsteen hebt? Dat mogen we eigenlijk niet verklappen. Is dat een geheim? Dat is een geheimpje van Sinterklaas en de Zwarte Pieten. Als ze een beetje braaf zijn, dan weten we altijd een manier om dan, als het niet door de schoorsteen is, op een andere manier binnen. Bij ons vanavond
vanavond een bezoek. En strooi dan wat lekker. Wat ga jij zeggen tegen Sinterklaas? Dat ik Sinterklaas lief vind. Ben je blij dat hij er weer is? Ja, vond je het niet een beetje spannend dat hij, of hij wel kwam of niet kwam? Ja. Dan ging het eerst al mis bij het journaal. Vanmorgen met die staf en zo, hè? En hier ging het weer mis. Ja. En er waren heel veel kindjes hier. Het verbaast me ontzettend. En ik vind het altijd jammer dat er soms te weinig tijd is voor echt iedereen de hand heeft. Maar ja, dat kan niet anders. Hè? Maar er komt nog wel, toch Sinterklaas? Dat komt, we zijn er nog een paar weken, dus het komt allemaal, dat is geen probleem. In mijn schoentje, gooi wat in mijn laarsje. Asje, bolle, bolle, bolle. Gooi wat in mijn lege donder. Gooi wat in mijn laarsje. Dank u Sinterklaasje. Ik ga even kijken hoor, zoek de verschillen. Mooi wit, zwart. Maar ik heb geen maar ik heb glitters. Jij hebt glitters? Nee. Heb jij glitters? Even zoeken. Nee, maar ook geen speld. Dit is de jongensversie dan. Ja, waarom ben jij zo mooi? Wil je later ook een Piet worden? Ja. Welke Piet wil jij worden dan later? Want je hebt een hulppiet, een paardenpiet, een wat voor Piet heb je nog? Yes. Een duikpiet, een kunstpiet. Dat bedoel ik. Welke wil jij worden dan? Kunstpiet. Kunstpiet. En wat doet hij dan? Doet allebei kunstjes maken. Bijna. Laat eens zien. Even een beetje ruimte maken. Zo. Wow! High five. Toppie zeg. Echt goed. Hij kan het wel al goed, hè Piet? Ja, die kan het zeker goed. Dat is er eentje voor de Pietenschool. Goed onthouden. Ja, dat ga ik zeker doen. U komt uit Spanje? Ja, mijn man, hè? Mijn man. Uw man. En hoe zijn jullie hier gekomen? Nou, we komen extra. Sinterklaas hebben wij begeleid met de Zwarte Pieten. En dan komen wij kijken of alles goed gaat natuurlijk, hè? En wat vindt Sinterklaas ervan om hier weer te zijn? Weet u dat misschien? Oh, die vindt het zo fijn, want die had toch wel een beetje angst dat er allerlei moeilijke mensen waren. Maar nee, de kinderen die zijn er wel in zo'n veelvoud. Ongelooflijk, ik geloof dat je nog nooit zoveel kindjes hier gezien heeft. Mijn schoentjes heeft alles gekregen van die beste Sint, van de liefste Sint. Iedereen mag zijn schoen zetten. Zelfs, ze zeggen wel eens alleen de kinderen, maar ik vind het oud en jong. We maken gewoon alles. Oh, dan ga ik gewoon naar huis mijn schoen zetten. Ik zeg niet dat er iets in zit, maar je kunt hem mat zetten natuurlijk. Ja, Hè? en een liedje zingen. Dat mag ook, als ik het maar niet hoor. Hè? Sinterklaas maakt ook grapjes. Ja, daar zijn we voor in Nederland natuurlijk. Zeker wel. Van die beste Sint. En ga je vanavond je schoen zetten? Ik heb mijn schoen nog gezet. Oh, ben je nu op je blote voeten dan? Nee. Ik heb mijn schoen weggepakt. Je schoen staat al klaar. Ja. Oké. En wat hoop je dat erin komt? Pepernoten en cadeautjes. Er zijn zwarte